Buurtcentrum Stibula heeft een aantal creatieve activiteiten gepland voor wanneer de COVID-19 maatregelen versoepeld worden. Wilgo Koster, algemeen centrumcoördinator van Stibula, zegt dat het buurtcentrum niet wacht totdat de COVID-situatie is veranderd. Er is op een creatieve wijze nagegaan welke activiteiten die gezondheid van de buurtbewoners niet in gevaar brengen, ontplooid kunnen worden. Koster meent dat, hoewel de situatie anders is, de buurtbewoners toch uitkijken naar activiteiten van Stibula. Een van de activiteiten is volgens de centrumcoördinator een ICT-kamp bestemd voor kinderen van de lagere school. Ziet die misschien nog groter worden, maar we gaan voor de kleintjes van de lagere school. Gaan we dus een driedaagse activiteit hebben waarbij kinderen gaan leren om met de computers om te gaan. En dan wel creatief, omdat straks in oktober hebben we begrepen dat waarschijnlijk online onderwijs gegeven gaat worden. En dat zal dus een bijdrage moeten leveren. We gaan niet wachten totdat die overheid gaat praten erover, maar dat wij als buurtorganisatie daarmee beginnen. Het idee is er om een popchipatu-activiteit te houden hier op het centrum. Het zijn dingen die wij vroeger gedaan hebben. Snel een paar dingetjes bij elkaar graaien en dan ga je snel op houtvuur iets doen. Dus dat is op programma. En als het nog kan, gaan we dus nog met de groep fietsen. De jongeren van ons zijn bezig dat voor te bereiden om te gaan naar Criolla. Dus we hopen dat we straks weer buitensportactiviteiten kunnen doen. En dan denk ik dat we ook de verschillende cursussen ook weer gaan oppakken als sierschrijven komt erop. Tie and die komt erbij kijken. We gaan ook mensen leren panjes maken. Dat zijn dingen die we denken te gaan doen de komende periode. Verder haalde Koster aan dat de bezigheden in een ander jasje gestoken zullen worden. Wel zullen bepaalde programma's zoals educatieve dagtochten naar bedrijven dit jaar geen voortgang vinden. Anderzijds wordt de mogelijkheid voor gezinsactiviteiten nog steeds bekeken. Maar ook een dagje uit, hè? Ik denk aan ons gezinnendag. U weet, het is een buurt waarbij ouders het vaak allemaal te druk hebben. En wat we zeker jaarlijks doen, is tenminste één activiteit in de vakantie hebben, waarbij ouders en kinderen samen uitgaan. Wilgo Koster, algemeen centrumcoördinator van Stibula. Hij sprak vandaag in het COVID-19-journaal van de overheid.